Zo, hallo allemaal. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van mijn Feyenoord Carrière. Een aflevering waarin we onder andere tegen Emmen spelen. En Emmen hier ook een hele mooie aanval heeft. Met een goede voorzet en een omhaal. En gaat hij erin? Ja of nee? Je gaat het zo meteen zien. We gaan het allemaal zien. Maar we gaan het zo meteen eerst tegen PSV spelen. Daarna tegen Emmen. Daarna had ik een klein foutje met de wedstrijd tegen Fortuna. Ook dat ga je laten zien. En ja, als klap op de vuurpijl gaan we dan ook nog eventjes tegen ADO Den Haag spelen. Wat gaan we verder doen? Vragen of jullie even een duimpje omhoog willen doen op deze video als jullie het leuk vinden. Help mij, zou ik enorm waarderen als jullie dat zouden willen doen. Ben je nieuw op het kanaal? Abonneer dan zeker, zodat je geen nieuwe video's, waaronder deze Feyenoord carrière, gaat missen. Hier zien wij dat wij een bod krijgen van Sporting Portugal. Of ja, weet ik veel hoe die club tegenwoordig heet, die verandert nogal eens van naam. Die willen Malaysia huren en ik heb besloten om alle spelers die in het B-elftal zitten, of tenminste allemaal, in ieder geval de jonge spelers, te gaan proberen te verhuren. Omdat we momenteel alleen nog maar competitie spelen. We zijn uitgeschakeld in de beker, we spelen geen Europees. Dus we hebben alleen de competitie nog maar, we hebben geen twee elftallen nodig. En dus kunnen die jonge spelers beter ergens anders aan spelen toe gaan komen. Hier zien wij onze opstelling voor de topper tegen PSV. Jawel, jawel. We gaan onze beste spelers natuurlijk ten strijde. Hier de opstelling van PSV met natuurlijk Lozano en Bergwijn voorin. Dus die zijn ook erg gevaarlijk. Dan hier Jurgensen in de aanval. Goeie bal richting Berghuis. Berghuis kan gaan scoren. Schiet. En die schiet helaas op de lat. Die gaat er niet in. Helaas voor ons. Dan Jurgensen hier weer. Wat een goed aanspeelpunt is dat toch. Erg belangrijk in het elftal. Maar weer geen goal. Dan hier PSV in de aanval met Ramselaar op Bergwijn. En die gaat er niet in. Gelukkig redt Bijlo die bal. Goede keeper is dat inmiddels geworden in het begin, zeker in het vriendschappelijke toernooi. Maakte hij nogal eens een blundertje, maar hij heeft zich aardig herpakt en pakt ook gewoon al die ballen hier. Hoppatee, lekker hoor. We gaan inmiddels naar de tweede helft. Er is nog niet gescoord. Jurgensen hier op Haaland, die inmiddels is ingevallen. Haaland terug op Jurgensen. Jurgensen kan schieten, maar dat is niet gevaarlijk genoeg. Helaas recht op de keeper af. Dan Haps hier. Sessegnon loopt helemaal vrij. Goed gedaan, Sessegnon. Het is inmiddels al blessuretijd. Laatste minuut. En dan verprutst hij deze voorzet. Hij komt niet bij Haaland. En ja, het was eigenlijk een vrij saaie wedstrijd. Het blijft 0-0. We hadden die bal op de lat. We hadden een paar kleine kansjes. Maar we wisten niet te scoren. Datzelfde geldde voor PSV. Allebei een puntje. En ja, zo beginnen wij deze aflevering. Beetje teleurstellend dus met een 0-0 tegen PSV. Hier zie je wie ik train en waarop. Mocht je dat interessant vinden. Ze hebben dan even pauze en dan kan je precies zien. Malaysia is hier dus uitgeleend. Die gaat voor een jaartje naar Sporting Portugal. Ik denk dat die dan dus van winterstop tot winterstop gaat. Mocht ik volgend jaar een B-elftal nodig hebben. Dan, waar ik trouwens wel van uitga. Dan ga ik hem gewoon terughalen. Kost me dat wat geld. Maar goed, hij kan dan nu in ieder geval een halfjaartje spelen. Hier gaan we dan in en tegen Emmen spelen. Hier de opstelling van Emmen. Ik doe ook, of tenminste, ik deed ook een Emmen livestream carrière. Was niet heel succesvol, moet ik zeggen. Deze bal van Persie wel. Die maakt de eerste goal in deze aflevering. Ik was een beetje afgeleid door mijn verhaal over de livestream van FCM. Maar ja, die was nogal teleurstellend. Die spelers zijn echt erg slecht. Gelukkig zijn die van Feyenoord beter. En Van Persie maakt hier een prachtige goal. En zo is het dus 1-0. Hier dan Van Persie met een mislukte actie. Maar die bal komt alsnog bij Jurgensen. Jurgensen kan schieten. Maar dit is eigenlijk wel een heel slecht schot. Ja, yeah, sorry. Ja, bied daar mijn excuses voor aan. Dat was echt heel erg slecht. Maar goed. Hier houdt dan een aanval van Emmen. Een van de weinigen die er niet in gaat, helaas. Maar dat was zeg maar een soort van stilte voor de storm. Want Emmen wordt steeds gevaarlijker. Krijgt steeds meer kansen. Bijlo daar in ieder geval goed als redding. Hier ook pakken die bal makkelijk weer. Makkelijk pakken. Hier dan weer een aanval van Emmen. Gaat naar binnen toe. Kan gaan schieten. En het is weer Bijlo met een goede redding. Gelukkig houdt die man ons op de been. Dan hier die aanval die we net in de voorstukje zagen. Omhaal. En ik dacht echt dat hij erin ging. Maar hij ging gelukkig naast. En zo blijven wij op een 0-1 voorsprong. Dan tweede helft. Worden we dan weer wat sterker. Laten we het hopen. Want het werd wel erg dramatisch op een gegeven moment. Al die kansen die we weggaven. Maar gelukkig nog geen, of tenminste, jammer genoeg volgens nog geen goal. Dan Jurgensen hier, die ook niet scoort. Jonge, jonge, jonge man, wat gaat het toch een partij bedroevig hier. Dan hier een vrije bal, een goede combinatie. Berghuis hier op Haps. Haps naar Ayoub, die inmiddels is ingevallen. Ayoub met de voorzet, goede voorzet hier. En die bal, die gaat er wel niet, die verdediger. Nee, hij gaat er uiteindelijk niet in. De keeper die gaat hier nog op staan, dan ga je het zien.
En ja, hij lijkt hem toch echt zelf nog over de lijn te duwen. Maar hij gaat er niet in. Het blijft 0-1. Het was een hele rare situatie. Maar goed, hier dan nog Berghuis met een bal op Davies. En Davies, wat doe je, jongen? Want ik heb hem een hele hoop geleerd. Ja, wat is het belangrijkste wat je hem hebt geleerd? Nou, ik heb hem geleerd te koppen. Hier nogmaals. Ja, dit is niet best hoor, die kopbal. Die was echt heel erg slecht. Davies wordt ingevallen voor Sessegnon, maar doet zijn ingevallen beurt hier geen goed aan. En hier is het dan nog een schot die ook weer op de lat gaat. Het zit ons ook gewoon niet mee tot nu toe. Hier dan nog bijna een goal van Emme in de blessuretijd. Gelukkig gaat hij er niet in. Houden we wel 3 punten over aan deze wedstrijd. Maar het was eigenlijk best wel weer beroerd. Net als tegen PSV, ook deze wedstrijd. Ja, was niet heel erg goed. Laten we dan even goed al positief afsluiten met deze prachtige treffer van Persie. Die krulde die toch mooi in. Ja, nou, laten we het goed afsluiten. Dan hier een inleenbot, zoals ze dat hier noemen. Ik vind het nog steeds een kut woord op Vente. Ook die accepteer ik. Zit in mijn B-11-tal. Valt eigenlijk nooit in. Mijn reservespits is Haaland. Dus Vente mag wat mij betreft verhuurd worden. Dan gaan we naar de wedstrijd tegen ADO. En hier kan je trouwens nog even zien. Ik had tegen Fortuna gespeeld. 2-0 gewonnen. Maar ik heb geen idee waar die opname gebleven is. Ik ben hem kwijt. Misschien vergeten op te slaan of zo. Geen idee. Was verder ook geen hele boeiende wedstrijd. Want ik had al besloten. Ik denk, ja, dit kan ik jullie kijkers niet aandoen. Al die dramatische wedstrijden. We gaan gewoon nog even knallen tegen ADO. Ik had er gewoon zin in. Ik denk, we doen gewoon nog een 4e wedstrijd. Maar goed, ja, die tegen Fortuna was weg. Dus dit is de 3e wedstrijd. Maar dit wordt dan wel een goede wedstrijd hoor, jongens. Dit wordt wel een goede wedstrijd. Want we hebben hier Klaasie in de aanval op Davies. En Davies, ja, die scoort die bal. Lekker hoor. Heerlijk gedaan. Davies speelde in plaats van Sessegnon. Want over Sessegnon was ik ook niet heel tevreden. Dus ik gaf Davies maar weer eens een kans. En die betaalt hij hier ook uit. Ook Van Persie speelde niet deze wedstrijd. In zijn plaats had ik Ayoub gedaan. Waardoor Vilena doorschoof naar de nummer 10. En Ayoub dan dus als centrale middenvelder. En als rechtsachter speelde Nieuwkoop in plaats van Karsdorp. Ik had zoiets van, het moet gewoon even anders. Dus laten we eens een paar andere spelers erin doen. En hier Vilena met een heel mooi voorzetje hoor. Op Berghuis die goed was ingelopen. En het is 0-2. Hoewel, het was niet echt een mooi voorzetje. Maar 9 van de 10 spelers hadden zelf geschoten. Met een hele grote kans dat hij dan mis zou gaan. Vilena doet dat niet. Liep hier wel goed vrij. Is niet zelfzuchtig. Legt hem op Berghuis. En die schiet hem dwars door het dak van het doel heen. En het is 0-2. Op T. Berghuis hier dan met een goede bal op Jurgensen. Jurgensen loopt zich goed vrij uit een moeilijke hoek. Gaat hij dan wel schieten. En die schiet 3-0 binnen. En we hebben nog geen 40 minuten gespeeld. Of het staat al lekker 3-0 voor ons. Jurgensen is er blij mee. Scoort eindelijk weer eens een keer. Hij stond alweer een paar wedstrijdjes droog. En voor spits is dat nooit fijn natuurlijk. Heeft natuurlijk wel goede doelpunten gemaakt. Denk aan die tegen Ajax laatst. In de laatste minuten maakte hij de winnende tegen Ajax. En hier scoort hij ook gewoon weer lekker. Hartstikke fijn. Dan tweede helft. Jurgensen weer. Wat gaat hij doen? Jurgensen gaat de 16 binnen met een goede bal op Davies hoor. En die scoort de 4-0. En zo lijkt Davies toch deze wedstrijd in zijn voordeel hier te doen. Want Sessegnon die viel een beetje tegen de laatste wedstrijden. Ik denk laten we Davies eens proberen. En die scoort er nu gewoon 2. Hartstikke lekker. Niks mis mee. Dus waarschijnlijk laten we Davies nu gewoon een paar keer spelen. Wat ik ook nog zou kunnen doen is Sessegnon dan als linksachter. Dat zou dan ten koste gaan van Habs. Hebben jullie daar een mening over? Moet ik het wel of niet doen? Laat even weten in de comments. Dan ga ik daar wellicht wat mee doen. En dan krijg je dus een linkerkant met Sessegnon en Davies. En hier een schot van Ayoub die er niet in gaat, helaas. Dan Vilena hier al. Inmiddels een geel kaartje gekregen. Maakt niet uit. Toornstra was ingevallen. Op Van Persie die ook is ingevallen. En die schiet hem er weer lekker in hoor. Van Persie valt in en scoort gewoon weer. Vorige wedstrijd ook al. En in het weer op de thee. Het is 0-5. Helemaal niks mis mee. Lekker gedaan. En ja, misschien moet ik Van Persie ook wel gewoon als een soort van super sub gaan gebruiken. Want hij is altijd heel erg snel moe. Hij herstelt ook heel langzaam. Want als er een week tussen zit, is hij nog niet volledig hersteld. En dus zat ik eraan te denken, misschien Vilena als nummer 10. En dan Van Persie gewoon elke wedstrijd in laten vallen als een soort van super sub. Ook daar wil ik graag jullie mening van horen. Wat vinden jullie daarvan? Moet ik dat gaan doen? Ja of nee? Let me know.
Dat zitten we alweer aan het einde van deze aflevering. Helaas. We gaan ermee stoppen. Heb je nog geen likeje achtergelaten? Doe dat dan alsnog. Zou ik erg fijn vinden als je dat zou willen doen. Gaan we even kijken. We gaan volgende aflevering. Is het ook weer transferperiode? Hartstikke leuk. Mocht je suggesties hebben, laat even weten qua transfers. We gaan dus spelen tegen Zwolle en tegen Ajax onder andere. Hartstikke leuk. We staan bovenaan. Laten we dat zo houden. En tot de volgende keer. Heb een fijne dag verder. Laters.